We hebben de Heijmansgroeven en de Kottense groeven verlaten. Nu zijn we op een plek waar nog steeds steen wordt gewonnen. Ja, we komen van 2 groeves af die niet meer in gebruik zijn. Deze groeve, Edmond, is nog wel in gebruik, hè? En daarom hebben we ook netjes de muts op. Ja, veiligheid eerst, hè? Ja. Veiligheid eerst. Dit is de Kunrader groeve, Kunrader Voerendaal in die hoek. Een hele bijzondere plek. Want hier wordt een hele oude mergelsoort gewonnen. Ja. De steenmensen vinden dat het geen mergel mag heten, maar het komt allemaal uit die krijtperiode. Zeg maar tussen de 70 en de 65 miljoen jaar hebben we de stenen die wij nu in Limburg gebruiken. Ja, een steen met de naam Kunrader. Kunrader, ja, dat is een hele harde steen. Hier is de keiharde, je ziet dat. Je hoort dat ook. In de groeven zijn er allemaal verschillende lagen. En er is een bepaalde laag die kunnen ze gebruiken ook in gebouwen. En dat is waar Christian met alle restauratiewerken mee actief is. En die kun je, in principe wordt die gebroken. Dan zie je tegenwoordig ook wel dat ze het mooi vinden om hem te zagen. Maar in principe is deze zo hard dat je hem breekt. Neem eerst even deze mee. Dat is eigenlijk zoals het meeste van de mensen de mergel kennen. En mergel is een gesteente wat zeg maar 70, 80 miljoen jaar geleden is ontstaan. En dat is in laagjes in de zee afgezet. Dus allerlei beesten gaan dood, die zakken naar de bodem. Een soort blaadje voor blaadje, laagje voor laagje. En als je dat openbreekt, dan zie je vaak ook dat daar fossielen in zitten. Ja. Vaak zijn dat ook in zo'n steen de zwakke plekken. Dus de steenhouwer moet heel goed weten welke stenen die gebruikt. Maar het is een hele zachte steen. Kijk maar. Zo. Dan breek je hem. Dat gebeurt met Kunrader helemaal niet. Wat heel veel mensen wel kennen is vuursteen. Okay. En je ziet in die mergel heel vaak lage vuursteen zitten. Die is harder toch? Hè? Die is keihard. Hier kun je wapens van maken, messen van maken en vuur mee maken. Dat is de reden waarom de steen is. Dit zit in lagen in de mergel. Ja. Kun je natuurlijk niet gebruiken in een gebouw. Nee, dus deze steen zal eruit moeten op het moment dat je de mergel gaat winnen. En dat mergel winnen van die Maastrichtse mergel of die Gulpense mergel, dat gebeurt onder de grond. Ja. Daar zul je ook van helm op moeten. En dat gebeurt met zagen. Dat is fascinerend om te zien. Wel bijzonder, op zo'n relatief korte, in zo'n kleine omgeving, zoveel verschillende soorten steen. Ja, het is echt heel bizar dat we dus met de 300 miljoen jaar geleden van het Carboon, gaan we via 70 miljoen jaar geleden de Kunrader, gaan we naar 65, 60 miljoen jaar geleden de Maastrichtse mergel. Ja. En toen hield de mergel op. Toen was het klaar. Ja, want toen hadden we een ramp in Mexico. Daar kwam een meteoriet, viel daar neer. En toen werd de hele wereld verduisterd. Toen stierven de dinosaurussen uit. Maar dinosaurussen en mergel? Nee, maar mosasaurussen, die we wel. Dat is onze eigen, ik noem het altijd, eigen dinosaurus van Limburg. Ja. Dat is niet helemaal waar, maar het klinkt wel leuk. Kunradersteen en mergel zijn dus prima bouwpartners. Straks meer over het verschil tussen beide steensoorten.